Een brief van de heer, wat zou daar nou in staan? Achter zit hij de boer. Komend weekend zal het NNO een concert jan in Lauswold. Uw verslagjouwer Janko Christ had ik een uitnodiging gekregen. Maar wij twijfelen erom of hij wel genoeg verstand van de etiketten had. Kunnen Joden verzwaren dat hij hem als een echte gentleman gedragen zal? PS, hij is al onderwijs. Goedendag. Goeiedag, daar wie is het al? Janko. Ongenaam. Dat is wel een evenement mooi van gepaste kleding. Ja. Zo stoot er nou zist, Janko, dat ken net. Dit is wel Nike en Max, hè? Ja, prachtig. Daar kist alle dagen op rennen, maar snij net. Die hebben we net van. Weet je wel hoe jullie niet meer? Jawel, dat weet ik wel. We beginnen in Noorderkleer naar het concert. Dat doen we. We beginnen net zo. Maar wat zou je zelf mooi vinden dan? Iets meer gewoon een mooi broek, mooi een blazer. Zou je dat dan mooi vinden? Wat is een blazer? Wat betekent dat? Nou, een blazer is alleen nog een jaske. Oké. Dat is dus zonder broek. Zonder broek? Ja. Maar toch wel een broek hoor? Ik weet net dat ik dat zijn kleur wel vind. Ik vind de kleur wat jammer bij zijn mooie bruine eigen. We beginnen te chansen ondertussen. Nee, alleen. Ik neem je nou helemaal mooi. Vind je het erg, hè? Neem je dit even mooi? Ja. En Zie je die? ervoor even zo'n t-shirtje bij, Jan? Ja, is goed. Dan doe je dat even aan. Heb ik nog een riem? Ja. Om zo'n pakje het al een riem. Wist er maar wel. Hey! Ben ik nou net de pianist van het Nee, orkest? leven. Nee, hè? Dat is echt net. Nee, dus je is er keurig op zo. Dan valt ze net op. Want daar gaat het net om. Willen wij toch een beetje opvallen, toch? Nee, we komen er net om op te vallen. Dat hoeft net. Gedragen. We moeten u zelf wezen, we moeten u gedragen. En zo past ook prima in het plaatsje. Zo is deze sokken even nog een kennen? Ben het voetbalsokken? Nee, het zijn lange sokken. Je er nou even bij zitten leren, jongen. Dat is samen, dat is samen. Hemers, kemers? Nee, ik niet. Riem erom. Blauwe riem. Maar een riem je erbij. Ja, dat is het mooiste, ja. Ja, hè? Ja. Je kent net zo'n riem eigenlijk. Ik Ken wel. broek zit goed. Nee, we gaan nou even... Een riem is nooit broek om de broek op te houden. En een riem is enkel voor de sier. Ja. Heb je dus altijd een riem, altijd verkeerd broek? Ik denk het wel bij je. Tjus. Dus, die is Iets van meer. die oren nog wel blij. Ja. En hij moet goed aansluiten. Dat vind ik belangrijk. Ja, ik vind het helemaal mooi. Ik ben er blij van. Dan liep ik nou net een bankier. Mooi rare kapsel. En stel dat dat zo weer, wat is er dan mis, mooi? Oh ja. Als het een bankier is. Maar ja, dat ben ik net. Maar dat Nee. maar daar gaat het niet om. Nee. Ja, Janko de Kleer voor. Dit wordt hem. Dit wordt het. Want nou best een heer en die kan een heer gedragen. Ja. Zeg je dat dan? Ja. Zal ik best doen? Ja, nee, dat doen we. Oh ja. Nee, best van is nooit genoeg. Dat doen we. Dat is de wieze les van Joet. Best van nooit gedaan. Nee. Gewoon zeggen dat doen we, dat is de afspraak, zeg je in het land. Kleer. Helemaal mooi. Tot in Lauswold. Hey, dat is die oud-minister, Camille Eurlings. Goeiedag meneer. Mag ik misschien even met u een selfie maken? Ja. Ja? Ja. Alsjeblieft. Dank u wel. Heel erg bedankt.